is dat ook helemaal oké. We zagen allemaal foto's dat hier hartstikke hard carnaval wordt gevierd. Dus we weten dat jullie het kunnen, maar blijf ook lekker zitten als het niet anders is. Hè? Maar doe lekker mee. Wij zijn Vicky, Nederlandstalig, dus zing mee en geniet.
Prinsdag. Vai no futuro, vem aqui, na mão.
speelde. Dat is een hitte. Lekker weer. Heerlijk. Ja, mooi. Misschien wil je zeggen hoe het volgende nummer heet. Wil je even zeggen hoe heet het volgende? Wacht. Introduceren die bij ons op het podium is. Ja, zeker. Vooral ikzelf. Mag een groot applaus voor Sonja op de basgitaar. We hebben Sonja gisteren pas voor het eerst ontmoet. We vonden haar op straat en toen vroegen we, kun je basgitaar spelen? En toen zei ze, ja, supergoed. En nu is ze hier. Applaus voor Sonja! Het volgende nummer heet, is ook een nieuw nummer. Ja. Dat heet Zo klinkt het. het volgende nummer heet Kleuren, Texturen, Kaders en Verhalen. En zo heet ook ons nieuwe album, uitkomt in
September. Oktober. September. September? Ik denk het wel, hoor. Nee, september? Leuk. Najaar. Ja, ja. Als de bladeren hun blad verliezen, winnen wij ons allen. Dus als je denkt, oh, ik vond het toch wel leuk, dan kan je hier straks aan het moment, wij zijn allemaal afbouwen na de show, dan kun je hier een sticker vragen. We hebben een sticker bij, we hebben merchandise bij, we hebben platen bij, we hebben onze eerste plaat hebben we bij ons op vinyl en cd. Dus genoeg om mee te nemen naar huis als je T-shirts? wilt. Dus shirts, T-shirts. Tote bags? die zijn op. Geen tote bags. Maar de muziek is nog niet op. Het volgende nummer heet Kleuren, Textielen, Kaarten en Verhalen. Hebben jullie dorst? Ja, jullie zijn echt leuk. Wat leuk joh, gezellig. In Geleen. Hè? En wil je iets te drinken? Hebben jullie dorst? Biertje voor de drummer. Ik heb nog. We hebben nog. Oh. Anders geef je maar een gilletje. Gaan we doen. Oh, 4? Let's go.
namelijk een nieuw liedje wat we gisteren hebben uitgebracht. Yay! Op Spotify en YouTube. Met een hele mooie videoclip. MTV. Ja. En het is heel leuk om te kijken, want dan speelt de oranje muts van Paul, die normaal gesproken wel op heeft. Een hoofdrol. Het is wel een leuke muts, maar ik mis de oranje muts. Dus ga het checken zou ik zeggen, maar het liedje dat gaan we nu spelen. Ja, het volgende nummer heet Altijd. En het nummer is ontstaan dat ik gesprekken had met mijn vriendin en dan heb je zo'n gesprek. Waarom doe je altijd zo? Waarom doe je altijd? Waarom doe je nou nooit eens en altijd? En ik dacht van... Je sok uit op de bal. En het is zo van altijd. Ik dacht van altijd, dat zet je soort van vast in één frame, in één ding. Een soort van, ik ben maar één ding in die zin. Terwijl ik dacht, mensen zijn zoveel meer dan één ding. Dus deze song is eigenlijk een soort van ode aan dat een mens veel meer kan zijn dan dat je je soms vastpint. Dus vrij van hokjes denken, ga ervoor, wees jezelf. Wees jezelf meer. Fucking mooi gezegd. Ja. Dus het volgende nummer heet dus Altijd. Zo
spectaculair. Voor alles. Sander voor zijn vision. We hebben nog 2, dus ga uit je plaats. Sta een keer op als je wil. Als je niet wil, is ook helemaal goed. Nog 2, let's go! Let's do deze.